Hallo mensen, en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe aflevering van Rams Gaming. Ik heb al 3 video's, maar mijn kanaal staat nu nog niet in YouTube zelf. Dus niet op dieren schieten of animals of mensen. Want pijn, ja, dat weet ik. Het is 9M BB Bullet. De kans dit. Jongens, ik zei me weer. Ik ga lekker prank op mijn zus doen. Ik ga de balletjes opschieten. Oké, ik pak de gun. Ik doe de demper niet, want anders doet er heel veel pijn zitten. Dus ik heb de gun. Had hem opzetten. 2 zitten erin. Ik hou mijn beeld voordat jullie denken dat het... Hallo jongens, ik heb een box gekocht voor €200. Zou je dat niet geloven? Die bonnetjes ook. Heb ik niet gevraagd. Maar ik heb het samen met mijn vader gekocht. Hij kostte €200. Het is een blok met Bluetooth, 15 uur playtime. Een 10.000 AH batterij, dual USB kaart, timespeak, splashproof. Waterdicht is ook, dus daarom kost het geld. Lopen staat hier af. Oké, wacht, ik ga beginnen bij het eerste. Splashproof USB kan niet doen. De tweede. Box €200. Kan je ook 15 uur batterij, USB 2 keer, luidspreker kan die, waterproof en Bluetooth. Dus extreme. Ja, hij is extreem. Zullen we dat maar gaan openen? We gaan openmaken. Oké, we lopen naar de plek.